We zijn nog steeds op de nachten in Antwerpen. Het is zaterdag en we hebben bij ons Thomas Blondeau. Thomas Blondeau is in het afgelopen jaar een van de opvallendste debuten geweest met zijn roman X. En daar gaan we het eventjes over hebben. De slechte seksprijs is aan je neus voorbij gegaan. Laat. Heb je daar spijt van? Ik heb daar spijt van, want ik heb een seksscène in mijn boek zitten die ik volledig in puberale termen heb beschreven. Ik wil die zo slecht mogelijk maken. Dan gaat het klaarkomen, is dan de hersenen van Karel de Kale laten spatten. Dus ik dacht, ik maak een goede kans. Maar Bart van Lierde toonde toch zijn meerdere daarin, helaas. X, je debuutroman, dat is zoals je van een goede roman mag verwachten. Een verhaal vol ambiguïteiten en paradoxen. Zo heb je bijvoorbeeld een paradox rond het feit dat de hoofdpersonages zich in een ongeluk vervelen in dat boek. Terwijl ze toch allemaal een bepaalde bescheiden ambitie koesteren. Uit die spanning komt dan uiteindelijk die beweging van het esthetisch afgrond voort enzovoorts enzoverder. Dat is een beetje de motor van het verhaal. Maar kunnen we nu stellen dat jij vindt dat die dubbelzinnigheid je generatie typeert? Nou, tot op zekere hoogte wel. Als we het dan toch over een generatie moeten hebben, dan vind ik het typerend dat heel veel mensen heel lang bezig zijn met de vraag, wat moeten we doen met ons leven? En daar doen ze soms jaren over. En ondertussen is dat hun leven. Life is what happens while you're making plans. En dat is een beetje de dubbelzinnigheid. Maar je kunt het ook positief bekijken. De tijd is weg dat we zeggen van, en we gaan nu met z'n tienen om een tafel zitten en we gaan de maatschappij veranderen. Die heb je niet meer, maar ondertussen kun je nog wel ethisch verantwoorde keuzes maken. En dus er zit een zekere dubbelzinnigheid in, maar die kan twee kanten op. Mensen in mijn boek die zijn heel ijdel, maar die ijdelheid heeft geen object. Ik bedoel, hun ambitie is alleen maar op de camera raken. En alleen niet op de camera raken met iets wat de moeite waard is. En ja, die dubbelzinnigheid zit er zeker in. En sommige mensen houden daarvan in mijn boek. En sommige mensen vinden het helemaal niks. Misschien hoort dat ook bij. Als je het hebt over ethische keuzes, welk soort van ethische keuze vind je dan eigenlijk dat die mensen van die groepering gemaakt hebben? Zoals vaker in de literatuur gaat het allemaal wanhopig mis. Kijk, het gaat ook mis omdat ze volgens mij de verkeerde vraag stellen. Ik bedoel, het gaat er niet om een boek te schrijven, bijvoorbeeld, iets waar ik toevallig iets van af weet, om in de camera te komen. Maar het gaat om een boek te schrijven. Als dan iemand zo vriendelijk is om je ook nog eens op te nemen, kijk, dat is een andere zaak. Maar als het alleen maar is, noem ze maar op, Big Brother en Idol enzovoort. Kijk, dat is zeer spijtig, want stel dat dat je ambitie is en het lukt niet. Je leven is voorbij, je bent niet op de camera geweest. Dat zou best pijnlijk zijn als je zeg maar in je achterhoofd hebt dat dat belangrijk voor je is. Andere vraag, veel korter. Je lijkt het wel sympathiek te vinden dat die kunstenaar, de Xander, naar wie ook de titel van de roman is genoemd eigenlijk, dat hij veel geld verdient aan vlotte naaktschilderijtjes, terwijl hij zijn monochrome doeken voor de wereld verborgen houdt. Ik vind het wel vermakelijk en los van mijn puur heteroseksuele, chauvinistische voorliefde voor vrouwelijk naakt, gaat het er ook om dat, kijk, we zijn nu op de nachten vanavond en als je hier mooie intimistische gedichtjes voorleest, dan is de kans op applaus iets minder dan dat je met veel aplomb en veel lawaai iets zegt. En ik vind het wel grappig dat alhoewel we allemaal wel eens zijn dat we niet ijdel mogen zijn, dat we toch vooral applaudisseren voor de potsen maken en voor wat makkelijk is en voor wat we al kennen. En in toenemende mate, omdat ook alles gefilmd wordt, zijn vooral die potsenmakers en de schreeuwlelijken die de aandacht krijgen. Maar ik vind het wel grappig. Ik heb vanavond ook niet mijn haiku's voorgelezen. Nee, ik heb iets gedaan met iets wat past in 12 minuten, een beetje vieze grappen er doorheen, applaus en af. Ja, maar laat ons wel wezen, als ik mijn haiku's had voorgelezen, dan was het een stuk stiller geweest in de zaal. Daar moet ik nog aan werken van mijzelf hoor. Mijn ambitie is nog niet puur, lang niet. Ik ben zeer benieuwd naar je haiku-bundel. Ik neem aan dat er nog geen echte datum voor is vastgelegd. Ik heb meermaals hartelijk moeten lachen en nog meer moeten grinniken met bepaalde passages in het boek. Hoe belangrijk is humor voor jou?
Nou ja, de opmerking dat ik een flauwe plezante zou zijn, zou heel terecht zijn. Ik ben geen cabaretier of stand-upper of zo. En ik hou ook niet zo van komische boeken zoals je die hebt in de Anglo-Saxische traditie, zoals P.G. Woodhouse of Stephen Fry. Maar ik vind het ook onzin om een humorloos boek te maken. Omdat de humor evenzeer deel van ons leven uitmaakt als verdriet en ambitie enzovoorts. En ik snap dat soms niet, dat een boek alleen maar aandacht besteedt aan wraakgevoelens, zoals thrillers doen. Of alleen maar aan liefderomans, zoals veel damesromans dat doen. En ja, ik vind het fijn als mensen lachen, want het is een effect waar ik van hou. En ja, een wijzer man dan ik zei ooit, humor is de manier van de dood uitstellen. En tegelijkertijd beseffen dat de dood er is. Nou ja, klinkt een beetje zwaar, maar ik vind het wel goed gezegd. Dat lijkt me een mooie quote om mee af te sluiten. Thomas, bedankt.